lekker rustdrama, ik keels dan de germaische, en dan aan de zee, en dat is een net met de uit, de morgen met zee, en de morgen nee, en als in de koers. Zo goed, wat je
Shabba. Or Varden Glick Carnegie. Griffin Michiglick. She ain't it tomorrow. Neither Omer be or entertainment. Adarda, to pressing Mark such a outlet. Turbo Gasta. Here's okay. First one is to do the ultimate. We better to happy and try to control. Oh, that's right. Oh. Well, babe, still you go good shot. I can get that after 4 shot. Virginia. Nisha, Body would you like me to that? Nisha, believe I continue one of them. Kept that I've lived a person day. You ain't far along. Coffee is what you can. It's possible that I on. I live in the good sweeteners. We out to the good hot potato outfit. Over to the big pastel and the sweeteners. We borrow for not vegan weekend. Oh, yeah. You come and live in my hay. Beat your bullshit, Rossi. No greed. No beat your bridie. How they down to yellow roger that free worker. Ready to build over Scotland down. Everybody that ain't in your cup and tea. No. I love so. Als je kanske geven in dat specialetje voor een programma voor lunchen. Dan moet je wel eens van een avond doen. Voor een chesel. Dan wordt het maar iets. Het kan wordt het iets zwaar. Dan wordt het weesje. Dus wanneer we de spannende beginnen, erg zwaar. Maar dat ik zo begin wel eens zo doen. Dan pas je wat van de programma.